De Hazer-ondernemers Fokko van der Woude en Anton Knippers zullen takken weekend naar Australië. Ze hebben een virtual reality-programma maken, speciaal voor emigreerde ouderen met dementie. Ze willen ze deze ouderen mij nemen naar Friesland. De Beppe van der Woude mocht het programma als eerste testen. Wat has de heide? Oh, de Bregen, daar has de oude laaien ervoor. Dit is het mooiste plakje van de wereld. Komt ook nog een muziek bij, hè? Oh, dat... Zware je lid, door veld en straat. Ja, ze zei dit is hartstikke mooi, maar eigenlijk zou iedereen het je maken. Nou, en dan is het eigenlijk helemaal mooi als je naar een plak gaat en waar je helemaal niet meer komen kunnen. Dus toen hingen we het zo, zeiden ja, er zijn heel veel mensen binnen emigreerd. Vanuit Friesland naar Australië en Canada en Nieuw-Zeeland. En die mensen die kunnen nooit weer omkomen. Dus misschien is het wel heel mooi als je dan Friesland naar die mensen daar brengen kunnen. Dus zij is eigenlijk het idee begonnen. In het virtual reality-programma binnen verschate plakken in Friesland te zien begelaat toch muziek van Jet iets. De pakers en beppers krijgen een speciale bril op en binnen ze even waarom in haar oude wenplak. Kun je uitlezen wat jou nou zegt, hè? Ja, ik zeg u uit de warpkeuken. Nou, hier kan je nu dan langs zijn, dan zit ik al te wijzen verteld, maar je moet net wat ik zeg. En dan kan je me daar lang. En ik zeg, hier is het café, daar had mijn man, ik heb altijd biljart en zo, daar heeft altijd geen protte genoegen. Ik kwam altijd een vers ploegje. Nou waren ze Flinne van der Woude en Knippers naar Australië. Nou, die mensen weer razend enthousiast. Dus toen kregen we hier weer om van, nou goed, we hebben hier in ieder geval 3 Friesen. Dat is in ieder geval die centra. Dus dat is hier een man uit Haas, en een vrouw uit Minneskeer en een vrouw uit Wommels. Dus hebben we zo, nou, voor die 3 mensen gaan we specifiek even iets moois zien. En vooral horen die er zitten, maar wie is generiek wat voor iedereen herkenbaar is.